Wat zei Jan nou ook alweer? Jonge spelers, talentvolle spelers hebben we nodig. Ja, jonge gasten dus. Zijn deze niet een beetje erg, jong? Nee, joh. Je kan er niet vroeg genoeg bij zijn tegenwoordig. Hé, hey, jongens. Wie van jullie ziet het zitten om profvoetballer te worden? Yeah! Dat is mooi. En wie is nou de beste? Yeah! We gaan jullie even in de gaten houden vandaag. Dus, Hé, hey, jongens. Wat zijn we aan het doen? Er zijn toch geen speels rond ons, hoop ik? Nee, zo moet je dat niet zien, Dolf. Oh. We willen jullie juist dat jij met de JVOZ satellietclub wordt van FC Zeeland. Satellietclub? Ja. Zo. Ja, dat zou niet zo gek zijn. Ik denk dat we dat, dat het voor ons wel wat perspectieven biedt, denk ik. Maar talenten zijn er wel, hè? Ja, talenten zijn er genoeg in Zeeland. Ja, absoluut. En hoe zit het met die betaald voetbalplannen van jullie? Want daar horen we maar niks van. Dus we dachten, dan beginnen wij wel. Ja, daar ben ik heel blij mee. Want met betaald voetbal komt natuurlijk altijd heel veel geld kijken. En als jullie het voor elkaar kunnen boksen, dat je dat uit de Zeeuwse provincie kan trekken, dan zijn wij daar heel blij mee. Dan willen wij wel een satellietclubje van jullie worden. Ja, maar... Laat de bal maar links, dan. Wat letten jullie nou op, jongens, bij die talentjes? Ja, ten eerste hoe ze bewegen, techniek en natuurlijk ook de motivatie. Hè, ze zijn hier niet voor niks, ze willen natuurlijk hogerop en dat is ook de doelstelling. Die willen allemaal prof worden, deze jongens? Nou ja, in hun hoofd wel, ja. Maar ook of, het is natuurlijk niet realistisch om te zeggen dat ze allemaal prof worden. Keeper, kom eens. Hoe heet jij? Stefan, hoe oud ben je, Stefan? 13 jaar. 13, kijk, dat is een mooie leeftijd. Hey, keeper bij FC Zeeland, is dat niks voor je? Nee. Echt niet? We gaan profvoetbal in, hè? Wil je geen profkeeper worden? Jawel hoor. Ja? Dan gaan we jou opzetten voor FC Zeeland, is dat goed? Dat is goed, hè. Oké, hey. Ik bel je er nog over, ja? Bedankt. Ik heb een keeper, hoor! Kunnen jullie eigenlijk niet nog twee seizoenen mee, FC Zeeland? Nou, ik ben nu net 39 geworden. Ja. En het zou kunnen, maar het zal wel moeilijk worden. Maar oké, als er veel geld wordt geboden, dan... Geld is geen probleem, Dennis. Oh ja, dan is het ook geen probleem. En als er een goede ploeg komt, dat is belangrijk. Dat is ook belangrijk. Gemotiveerd. En ik hoor jongens, dat er een goede trainer komt. Jan, dat is waar. Ja. Dus dat wil ik nog wel. Maar dat maakt de carrière nog rond natuurlijk, ja. Nog twee seizoenen Zeeland. Dat vind ik wel, ja. Zeker onder een Zeeuwse trainer. Hé, hey, kom eens. Wie ben jij? Julius. En waar sta je, Julius? Linkshalf. Linkshalf, kijk, die heb ik nog nodig. FC Zeeland, zie je dat zitten? Ja hoor. Ja, hè? Ik, als je hier even tekent, dan komt het allemaal goed. Ja, hey, dankjewel. Succes. Rechtsbuiten staat er. Rechtsbuiten, oké. Okay. FC Zeeland, zie je dat zitten? Ja, is mooi, hè? Heel goed. Hey, dankjewel. Succes. 1, 2... En? 3, 8 spelers heb ik gecontracteerd. Ik 2. Maar die 2 van mij zijn bij elkaar net zo oud als die 8 van jou. Ja, maar dat is prima, joh. Ervaring en onervaren spelers. Komt helemaal goed.